Welkom, dit is Heerlen, dit is het Pancratiusplein. In de stad wordt de allerlangste en allergrootste vastelovensoptocht van 2016 van gans Limburg, maar ook van gans Nederland door de strootigheid trekken. De kumpen achter ons vandaan. En dan heb ik het over ons, Hans van der Locht, de opperwingbuul van de Wingbulen Heerlen. Hans, ja, het komt vanaf deze kant, hè? Ja, je kunt vanaf het Bekkerveld, daar zijn ze kunt opstellen vanmiddag. En dit kijkt door het raam en dan zullen ze aankomen. Ja, ik kijk dadelijk even door de vensterij en dan maak ik dat open. Ze hebben de klem erop gezet, alleen de venster vergeten. Maar we kijken gewoon even naar buiten wat er allemaal aan kunt. En er gaat weer een tocht aankomen van, ja, zoveel. Prins had gelukkig 199, dus we hebben weer een flinke stoet. Oké, perfect. Ik ben blij dat ze even met Thijs, want ja, Hans is voor mij dan, ja, ik heb natuurlijk wel een band opgebouwd met Heerlen de laatste jaren, maar Hans is toch de, wie zullen we het zeggen, de wandelende encyclopedie. Die kent precies de details van iedereen die hij metloopt. En wie zo'n oor of 5:30 kreeg hij de ganse optocht van de Wingbulen van Heerlen te zien. En centraal staat de Blauw Schuut. Dat is een beetje een raar verschijnsel. Dat is een narrenschip, dat is een carus navalis, dat is een scheep op raaier. En er zit een legende aan vast uit de middeleeuwen nog, maar daar kunnen we het misschien straks over hebben. Jeroen Bos heeft erover getekend. Pieter Breugel, de ouder, heeft er een prachtig schilderie ook over gemaakt, over de vaste tijd en de carnaval. En er is een herberg, die heet de Blauw Schuut, maar er zijn ook van tevoren allemaal mensen op een Blauw Schuut. En dat is de wagen, het schip dat de vastelovend aankondigt in Heerlen. En die hebben jubileum, 66e toch hebben die achter de rug. De afgelopen week. En afgelopen vrijdag zijn die aangekomen, hè Hans? Hey, op dit plein. En Hans is met Huub Lenus, de boelenmaker van de Blauw Schuut, eigenlijk terug gaan blikken op die aankomst afgelopen vrijdag op het Pancratiusplein in Heerlen. Kijk maar eens mee. Huub, had je een idee wat ik op vrijdagavond allemaal te wachten steed als de terugkomst in Heerlen? Spas en plezier. Geweldige ontvangsten overal. En ik denk dat we ze dit jaar her en der toch flink er langs krijgen. We hebben een nieuwe burgemeester. Toevallig kunt hij oorspronkelijk uit Kerikroa. Dus dat zal voor ons nog wel overal moeten huren. Maar we laten ons verrassen. En ik kan niet vertellen van Kerikroa als laatste haven. Voordat we naar Heerlen komen, dan stoppen we op de hele baan bij het tankstation. En dan gaan we in een rustig pasje, begeleid door de politie, gaan we via de hele baan naar Heerlen. Bij de rotonde stoppen we. En dan huren we al het gejoel en het geschrei van de mensen. Hans en mensen doorsteeds en de kunst, dat Pancratiusplein ook, dan hebben we allemaal tonnen in de ogen. Geweldig. Dus we laten ons dit jaar ook wel verrassen wat de Wingbulen voor ons in petto hadden. Lieve Heerlen, lieve Schuitermander, wat een geweldige entree hij. Voor mij die het mooi, voor u de 66e maal als Schuut. En wat had er geweldig Heerlen gepresenteerd in de ganse regio. Ik kan er een paar maal bij dames zien. En ik heb werkelijk genoten van de manier waarop dat wat je door had. En Heerlen is terecht stoot op ik. En ik ga hier een geweldig applaus voor de Schuitermander. En Luc, er was ons toch even vertellen, wie woont hij op de 66e tocht? Hans, ik moet zeggen, het was fantastisch. Het weer was her en der slecht. We overal overkomen, er stonden zoveel mensen. En wat we belangrijk vonden, we hebben zoveel kinderen die staan op de schoenen, 150 kinderen boeten in Lonneke en de Rijtje te wachten tot de blauwe tuut kunt. Het was geweldig, het was fantastisch. Blauwe tuut! Wingbulen! Heerlen! Ik dank u, veel succes, vastelovend samen! Een bomvol Pancratiusplein afgelopen vrijdag bij de aankomst van de Blauw Schuut. Die voor de 66e keer is uitgevaren vanuit Heerlen. Er zit een lang middeleeuws verhaal aan vast. Daar hebben we misschien dadelijk nog wel tijd voor. Ja, als je nog nooit die Blauw Schuut hebt gezien, ik kan het me niet voorstellen. Hij zit hier in de optocht, dus we kunnen hem van Doenbee gewoon bekijken. En ik ben bang dat er nog veel meer Schuiten voorbij komen. Want ook het motto vandaag is, vanwege dat jubileum van de Blauw Schuut, spas aan boord. Dus ja, het stik van de vissen, de zeemeerminnen, ja, toch? De buurt, de onderzeeërs, kriegen van alles. Ja, ik heb het ganse boek al eens doorgelezen en ik heb echt veel vuur dat ze get hebben gemaakt met de Blauw Schuut of überhaupt aan boord en of dat nou een boot is of een vliegtuig.
ik denk dat jullie zich maar eens moeten laten verrassen wat er dadelijk van fantastische groepen heeft hier langskomen. Ja, komt zeker goed. Links en rechts van ons stonden de presentatoren die we de strode besturen, want we kennen dat natuurlijk niet gans alleen. We hebben ook collega's nodig die bovenop de wagens kroepen, tussen de groepen ingaan. Anne Feiten is erbij. Anne, welkom, goedemiddag. Ja, Het- ook welkom. Wat best ze mooi gesminkt vandaag. Dank. Dat huurt erbij natuurlijk. Ja, ik heb zelf maar het gedaan. Ja, Beetje. voor de spiegel. Ja, zo. Links zo, rechts zo. Dat is goed gelijk. Dank. Goeie er dadelijk in. Heb je goed voorbereid? Ja, ik heb me wel goed voorbereid. Het weer veel spas aan boord, hè? Ja, veel octopussen en zo. Oké. Rob Dijks, als je denkt, dat gezicht kennen we ergens van, misschien van het LVK. Hij stond in de finale met zijn broeder Peter Vincent, met V&D. Rob, ja, dat hebben ze overleefd aan de schmink te zien in die gezicht, hè? Ja, dat is voor zeker overleefd. Het wordt natuurlijk een geweldige happening voor ons. Erg chic om mee te maken. Ja, je kunt beter zingen als wielrennen, heb ik wel eens gehoord. Ja, een jaar geleden, precies op deze dag ging het mis. Ja? Ja, precies op 7 februari, dus dat is wel heel frappant. Maar nu stond ik te weer en daar ben ik erg vroeg met om samen met u de hele show terug te gaan bekijken en terug gaan verslaan. Ik ben blij dat ze wat voorzichtiger is geweest. Dankjewel. Ja, oké. Nou, de stikt in ieder geval qua lengte boven allemaal die mensen uit, dus dat komt heel goed en dan kunnen we dit terugvinden. Ja, en dan gaan we de stoet verwachten. Achter ons neem ik aan Hans. Spas aan boord. Trouwens, Anne en Rob, succes. Van mij mogen de strode op. En zo ook camera op. Spas aan boord. Ja goed, de mensen gaan altijd op die thema's in. Hè? Want als we de inschrijfformulieren zien, dan doen ze er toch wat mee, Hans. Ja, verkeersdraars Winkbullen bewust vuur om een motto te kiezen elk jaar. Dat maken we bekend op carnavalsdienstig als de vastelovend afgelopen is om 12 uur. Dan maken we bekend wat het motto van volgend jaar is. Zodat jullie ook het hele jaar eraan kunnen denken wat ze daarmee zouden kennen. Ja, en dat moet iets actueels zijn. Hè? Bij het jaar van de mijnen hadden we de pungel vol met spas. Ja, no moesten natuurlijk wel doen met het narrenschip. Ja, de Blauw Shoot spreek A. Ik moet ook wel zeggen, het is ook goed. Want de merks, en dat is op zich wel leuk om te vertellen. Ik ben zelf ook een keer met geweest met de Blauw Shoot. En de merks wie dat de shoot boete hele binnengehaald werd. Ja. Dat is fenomenaal. Als ze in echt komt, dat de ganse markt vol ziet. En Schinnen, fantastisch om dat te zien. En dan zie je dat in hele toch veel lui nog een beetje onbekend zijn met die shoot. Ja. Maar dat is, ja, met de lui, als ze in die eigen dorp zijn de artiesten meestal het minst bekend. En boete hebben ze glorieuze triomftochten. Maar sinds een aantal jaar doen we dat op vrijdag van de oog met de intocht. En ja, hier staat een plein geen bommen vol. We hebben het in de beelden gezien en zo natuurlijk. Dit is een lange legende, een middeleeuwse legende. Die zou beginnen in het jaar 1133. Er zou een scheep op wielen, zo door de Euregius ingetrokken vanuit het oude Inde, het Cornelie Münster, via Heerlen, Maastricht, Sint-Truiden richting het Bels. Maar dit is een legende en het heet eigenlijk Heerlen opgepakt, hè, die club van de Blauw Shoot. En daarom trekt hij dus een ganse week voor de vastelovend nog altijd door de Euregio, ook door Duitsland, ook door België, Belgisch-Limburg, om de vastelovend aan te kondigen. En dat moet natuurlijk met, ja, hoe moet je het zeggen, de nodige scherts en de nodige flauwekul. Dat is wat die mannen op de boer dus doen. Ja, daar zijn ze sterk in. En met name om het leggen van contacten, het vriendschap, de uitnodiging om samen vasteloven te vieren. En het gaat dan niet alleen om het bezoeken van burgemeesters of carnavalsverenigingen. Nee, ze gaan ook echt naar de bejaarden toe, naar de gezondheidsinstellingen, hoe ze samen met de lui even een stundje vastelovend vieren. En daar gaat vertellen over de legende en dat je vastelovend eraan kunt. Ja. Want de shoot is begonnen in 1949, wie dat Veras Winkbullen al bestongen. En vanuit de Winkbullen hebben ze destijds gezegd, laten we kijken dat we ook gaan bedenken. Maastricht houden natuurlijk zien vastelovend, Venlo houden zien vastelovend. En dat is goed gevonden. Ook. En heel hoog gaat nu om zich met te onderscheiden. Toen hebben ze die legende opgepakt. Ja. Dus vanuit de Winkbullen is de Blauw Shoot ontstangen. En zijn er altijd nog lid van de vereniging. Dus, Perfect. Nou, we gaan ze straks zien. Dat hebben we al een paar keer gezegd. We hebben ook gezien dat af en toe de wind door ons heen gaat. De storm die komt eraan. We houden ons hart vast voor de collega's in de provincie morgen natuurlijk. Een zeer lastig besluit moet er genomen worden morgen vroeg aan de hand van de weerberichten. Want gij ze morgen die optochten natuurlijk door laten gewoon ja of nee. Daar kunnen we straks nog even over hebben. We gaan naar de optocht kijken. Hans, achter ons komt hij aan. Dan zien we de eerste beelden. En het is altijd de schutterie van Heerlen, de stadsschutterie Sint-Sebastianus, die traditioneel, Hans, ja, kijk maar even of ze eraan komen, die traditioneel openen
Ik hoop dat hij het raam open krijgt. Ja, even zo kijken is of het wel. het open gaat. Ja, Ja. het gaat open. Oké. Ik zie de Prinsenwagen al komen en die rijden altijd voorop. Dat betekent dat daar de optocht met gaat beginnen. En achter de Prinsenwagen kunt natuurlijk altijd het nummer 1 in de hele vastelovensoptocht. Traditie. En als ze daar aankomt, zijn dat traditie. Dan has ze echt de bok geschoten, want daar scheten ze zich af. Want dat is de schutterie van de hele Sint-Sebastianus. Die willen dat ook, hè? Die willen echt elk jaar als eerste in de optocht. En daar doen ze alles voor om dat echt voor elkaar te krijgen. Dat krijgen we niet eruit. En dat zouden we ook niet willen. Want wat is een stad nu zonder zijn stadschutterij? Ik heb een draaiboek gezien met een kleine 200 nummers. Dat betekent 200 groepen en wagens en eenlingen die meedoen. Wie zijn of 5:30 is dit de grote optocht van Heerlen. Georganiseerd natuurlijk door de Winkbulen en allemaal die mensen die dit mee mogelijk maken. We wensen ook natuurlijk toe heel veel plezier. We weten dat er ontzettend veel gekeken wordt op zondagmiddag naar de optocht van Heerlen. En dat veel mensen ook kunnen zien, een beetje wat de jaarthema's zien. Natuurlijk is het heel spas aan boord, dat is het grote motto. Maar er zal ook zijn dat er wordt ingegaan op de actualiteit. Ik zie de schutterie achter dat busje aankomen wat we nu bij ons door het raam zien rieën. Dan gaan we eens kijken wie de schutterie zich manifesteert. En dat gaat altijd perfect, Hans. Hè? Die willen dit gewoon geren. Die willen dat geren, die weten wie het bordjesdragers voorop. Ja, traditioneel in een kostuums, zo biedt ze gehuurd. Presenteren ze zich hij. Ze hebben dit jaar een nieuwe koning. Daar worden we de dag dat ze geschoten hebben. Koning Marco Willems. En zijn chateleven is natuurlijk de prinses geworden, Shannon Hermans. Schutterie hebben het natuurlijk allemaal een beetje moeilijk, maar ze hebben toch nog zeker 45 personen die lid zijn van de schutterie. En ze hebben een eigen sheetboom op de Kaldeboom zo'n heen. En daar is ook altijd vriendschapsschieten. En daar heeft fracties van de gemeenteraad hebben geschoten en virus Winkbulen hebben metgeschoten. Helaas ben ik niet gewonnen. Dat vond ik wel erg jammer, want shit me één vuur me af. Ik ken er ook niks van, Hans. Ja, dit is een tuut, Hans. Je komt achter de schutterie aan. Dat is echt een richtige tuut. Ja, dat zijn 2 jongens van de Rood van Elf van ons. Want wie dat voor vorig jaar bezig waren met het motto, toen houden die het motto ingestuurd van tuut tuut, hij kunt de shoot. En dat is niet doorgegaan. Dat is het niet geworden. Maar ze hebben er een fantastische vertolking van gemaakt. Met hun eigen shootje achterop. Fantastisch wie ze dat gedaan hebben. De stadsschutterie marcheert voorbij langs de Vule Kroeg aan het Pancratiusplein. En die hebben dit jaar natuurlijk een tweede vastelovend. Want vrouwen natuurlijk vlak voor de jaarwisseling een feestje wat ze in weergaan niet kent. Maar waar bijna nog geworden dan de vastelovend. Maar ze hebben het allemaal overleefd en zitten er allemaal helemaal klaar voor om de vastelovend te vieren. Hier is de tuut weer. De boertjes Nijskens, dat doet de Rood van Elf. Met hun eigen shootje. Ja, dat is het eerste narrenschip dat we gaan krijgen. Straks helemaal op het eind, Hans, ook een prins. Ja, Joris Oberendorf. Joris Oberendorf, Joris de Eerste. Hij staat trots op zijn wagen straks te struien en te stralen. Ik denk dat er helemaal iets in dag gaat de afgelopen dagen. Maar hij heeft daar flink laten zien wie het moet in Heerlen. Dus flink alle kroegen langs geweest. Gisteravond nog. En wat vier het moeilijk om hem om EU naar heden te krijgen. Oh, jongen. Ja, moet de prins weer op een in bed liggen? Nee, normaal niet, maar we weten gewoon de ervaring dat de zondag gewoon een hele zware dag is. Ja. We zijn vanmorgen waren voor om 10 uur bier om spek en ei te eten, om op te komen halen. De blauwe shoot gaat in s'morgens toe ophalen. En dus hij moest er vroeg op. En dus weten we gewoon uit de ervaring, uit de jarenlange ervaring die we hebben. Maar dat willen die jongens nooit horen, maar we hebben hem toegekregen. Er stond gelukkig een klein beetje uit de strakke wind.
Dus die positie is goed en ik hoop voor iedereen die hier langs de routes staat dat ze het goed hebben ingepakt onder de vastelovensklei. Extra lange warme onderbox. En de ezel, hè, dat is toch de totembier, zeg maar, het symbool van de Wingbulen. Ja, de lachende ezel is dat is ons teken, ons wapenbeer. Ongeveer de hele vastelovend met vieren. Als Wingbulen zijn ontstaan ooit uit de jacht- en ruitervereniging van Heerlen. En die hebben toen de ezel gekozen als afbeelding. En daar stonden ze, de mannen, oud-prinsen van de Sleefstad Heerlen. Dit jaar met in het midden, door Deghand, door Ferry Spierts. En door Deghand is bij ons de man die 11 jaar geleden prins is geweest in Heerlen. En hij mag dit jaar alle ceremonies doen. Anne Feiten is op de wagen, Anne. Ik schoon hier even Ferry. Ferry, doe eens Deghand. Wie is het om Deghand te zien? Wat doen ze allemaal? Nou, het is het gilde van Heerlijkse oud-prinsen. En het gilde had een deken, dus dit jaar ben ik de baas. En de baas, wat wil het dan zeggen? Wat doen ze dan met carnaval? Als je met de oud-prinsen ergens naartoe gunt, dan doe ik het woordje en feliciteer de gasten over de gast hier. Nou, dat is dan wel heel erg leuk hè, om te doen. Geweldig. Ik wens je nog een hele fijne carnaval. En nog een schoon optocht. Allah! Allah! Ja, ze wil ze natuurlijk ook weer een binding met die oud-prinsen, hè? Als ze wat te doen heeft, Hans. Ja, maar die oud-prinsen zijn ontzettend belangrijk voor ons als Wingbulen. Want die hebben natuurlijk al jarenlange ervaring. Oh, wat is hier nou? Dat gebeurt het. Dat gebeurt het. Dadelijk veel te dom. Maar dat moet niet gebeuren dat het dom wilt. Het is zo zwaar, meneer Dijks, moet ik zeggen. Het is de verzin erop doen op hun opdracht om dit heel te brengen, maar ze kunnen ons kapot vallen. Hangen dat ding. Oh, Dan best maar ganz voorzichtig, hè. heel voorzichtig. Succes verder ermee. Dank je. Oh, daar gaan we. Wat een hamplement. Het gaat maar net goed, hè. De Mark en Maat van Believen Plekken zijn dat. Die jongens doen het Aveld en Maria Gewande. Die zich fantastische beloten invallen. Maar ik wil je heel even over de oud-prinsen vertellen. En die oud-prinsen die zijn namelijk ook altijd bij andere groepen nog. En dat zorgt ook, want er verre worden gesmied. Je kunt dadelijk gewoon nog terug met zijn eigen groep hoor. Ja. Dat is dan op tijd kloor om nog aan te sluiten bij de groep. Ja, uiteraard. Nou, zo kunnen ze die optocht van Heerlen 3 keer lopen. Dat zijn er bij die doen dat joh. De optocht van Heerlen bekend om de prachtige loopgroepen ook. Ja, van oudsher is de optocht van Heerlen eigenlijk een optocht met veel klonen. En de klonen hebben zich natuurlijk allemaal een beetje veranderd, een beetje metamorfose omgegaan. Het zijn nu gewoon prachtige groepen geworden. Maar vroeger waren het echte klonen met de pruiken. Dat waren de vasteloven in Heerlen. De Schnutsvotten zien dit. En die hebben flink op best gedaan. Langzaam begint het hij ook een beetje vol te lopen. Dat er nu aankomen om de opdracht te komen kijken. Zo ziet hij de Prinsengarde komen vallen met hun damescomité. Prinsengarde komt uit Schaamsbergenveld hier het hele. Hebben dit jaar voor de eerste keer een prinses. Normaal altijd prinsen. Maar dit jaar de traditie doorbroken met de prinses gekomen. Het Wendy, de eerste. Deze Prinsengarde is natuurlijk genoemd door de oude Romeinse naam van de plaats Heerlen. Die hij, als hij een schap in de grond steekt, op het Pancratiusplein of iets verderop richting het Thermenmuseum, komt ze Romeins krijt tegen. Koren vallen met kruispunt van wegen. Op oude Romeinse wegen was ik destijds de termen gevestigd hebben. Ik weet zeker dat we nog wat Romeinen gaan zien vanmiddag. Ja, volgens mij heb ik die gezien.
Ach, we kregen vanmiddag van alles te zien. We hebben zelfs Venetianen en van alles zoals hij voorbij trekken. De prachtige wagen van de Prinsengarde Corrievallum. En dan moet dit die prinsessie. Hè? Ik ben zelf even goed aan het kijken of ik weer zie staan. Dat zit natuurlijk achterop op de wagen. En het is ook altijd prachtig om bekogeld te weren vanaf zo'n wagen. Ja, dan maakt ze nog niet zien dat het tutjes popcorn zijn. Het is geen tabletten chocolade. Nou, ik weet zeker dat het geen popcornwaarde hier net even in de kop voorbij vloog. Ja, vooral 2 jaar geleden stond een vlog en toen worden de Rod van Elf langs en die houden de ganse over zeer gooien. Inclusief Emmerhoed eigenlijk. Dat komt ook goed over ons aan. Dus stond hij echt vast langs de optocht. Op de meter van de optocht. Dan kregen we alles goed met. En de Lutoes kunnen natuurlijk ook alles met beleven. Hey, vlak van de langste optocht. Kijk, daar staat het Wendy. Wendy de eerste. Ja, want inderdaad, die mevrouw die ik net zocht, was meer een narin. En natuurlijk huurt de prinses achterop te staan. En de dansgroep is de jeugd van See You Dance. De dansgroep uit Gebroek, Udrijk van het CCH. En die hebben dit jaar een eigen revue met See You Dance Express. En ze dansen de sterren van de hemel heen heel af. Ziet dat ze op deze het gans uit Gebroek gekomen. Ja, Hans, het lukt de Wingbulen dus blijkbaar toch om de jeugd erbij te slijpen. Ja, dat lukt ons al een aantal jaren heel goed. Eigenlijk een jaar of 13 al. Dat is echt super leuk, want al 13 jaar steekt hij voor onze naast een groot feestpaviljoen. Ja. En daar werd veel vastelovenden gevierd. Gisteravond zijn we daar geweest. En dan gaat de jeugd echt uit zijn dagen. Wat is de formule dan? Want dat lukt niet iedere grote stadscarnavalsvereniging. Er zijn er een paar die hebben echt moeite mee. Ja, wat we destijds begonnen zijn, is een groot feestpaviljoen. Vastelovensmuziek afgewisseld met dat wat de jeugd wil. Dus gisteravond de routewissel wordt heel erg populair. Van Fabrizio. Van Fabrizio. En gaat geboenken. Maar dat is niet erg. Loop ze maar gewoon, die believen lekker vastelovend. Nou, dat is interessant om te horen wat de aansluiting is. Dan is de kop er vanavond. Dan hebben we het begin van de optocht hier in Heerlen gezien. We moeten heel even terugschakelen voor de commissies, zoals ze in Maastricht zeggen. De boodschappen. We zetten gewoon ook even de optocht stop. Je kreeg alles natuurlijk te zien. Achter ons houden we ze even tegen. En dan komen we voor een paar minuten weer bij of terug bij de allergrootste optocht van de vastelovend van gans Nederland heen. Heerlen vanavond Pancratiusplein bij de Wingbulen. Wie is zo meteen?